lekker schorpioen, toch? De sterren staan voor u gunstig. Oh. Oh. Maar u krijgt deze week een kleine tegenslag te verduren. Oh, ja. Wat zou dat nou zijn? Ik heb geen idee, maar ik denk dat u nog gaat komen. in de liefde houdt het ook al niet over. Zorg dat u uw gevoelens toont. Dan zullen problemen snel opgelost zijn. Dat betekent dat je niet open tegen me bent geweest. Waarom zou ik? Wat? Oh, valt er met mij helemaal niets te halen dan? Wat denk je zelf? Wacht even, ik heb hier nog een leuk artikel. Hey. Ik hoorde net van Jack. Die operatie, dat je misschien... Dat is nog helemaal niet zeker. Check hem niet van die rare verhalen rond bazuinen. Heb je die onderzoek al gehad? Jack vertelde dat je vandaag nog eens helemaal neurologisch onderzocht wordt. Is de uitslag er al? Nog niet. Ik vind het zo erg voor je. Mag eigenlijk ook nog niet te veel bezoek hebben. Nee, ik blijf niet lang natuurlijk. En hoe lang moet je nou blijven? Geen idee. Hebben ze niks gezegd? Ik heb eigenlijk wel zin in van die muffins. Wil je die misschien... Weet je wat, ik haal ze wel even voor je op. Lorena, als ik iets voor je kan doen... Wat voor sterrenbeeld ben je eigenlijk? Waarom doe je nou zo alsof er niks aan de hand is? Je weet toch dat we je allemaal zullen helpen, hè? Waarmee? Met alles wat maar nodig is. Heb je al een beetje nagedacht over hoe het straks moet? In de koning is een trap en dan gaat niet met de rolstoel. Wil je me depressief hebben of zo? Nee, natuurlijk niet. Waarom doe je dan alsof ik een of andere invalide ben? Dat is helemaal niet mijn bedoeling. Ik wil je gewoon helpen. Omdat je mij ook hebt geholpen. Tuurlijk. Je bent zo in en in goed. Roep het toch op, man, naar die baby van je en je twee vaders. Ja, wat zit je me nou dom aan te kijken? Eerst Bing van me afpakken en nu met gejank over mijn rolstoel komen. Het was niet mijn bedoeling. Ja, je bent gewoon dol op problemen, hè? En als ze er niet zijn, dan maak je ze wel. Kijk eens wie ik net tegenkwam op de gang. Oh, Mief en mijn Vins. Het is met Josh. Leuk, mensen erg je niet.